Het kabinet het nieuwe maatregels terugviert in de strijd tegen het coronavirus. Scholen, bannenopvang en horecagelegenheden zijn in ieder geval dicht tot en met 6 april. Die maatregelen zijn heel begrijpelijk. Men kiest voor het zekere en dat is goed in deze tijd. De gemeente heeft dat nota naar net een soort vragen gekregen van de inwoners. In ieder geval voor wat wij wel merken is dat de website van de overheid, mijn Rijksoverheid en het RIVM een soort bezocht wordt momenteel. En wat is jouw rol als burgemeester hierin? Ja, ik ben op dit moment burgemeester, maar ik zie meer burgervader. En zwaar hier dat alles goed terugrint. En vooral net in paniek raakt. En dat weet ik maar zwaar dat we met beide voeten op de groensteen blowen. Merk je daar al wat van? Nou, het is van, wij zijn een nuchter volk hier in Friesland en we zorgen dat de nuchterheid voert ik de boventoon. Maar meestal meer wel bezwaren en ik terecht. En er is op het heden ik al een soort zaken met in gang gezet. En dus wat dat betreft, we hebben er alle vertrouwen in dat we dit op een goede manier hier terug in komen kennen. Ja, je dient van weekend een statement. Wat is jouw boodschap aan de mensen? Nou, het boodschap is van vooral in zo'n tijd waar we nu zitten, wees vooral wees op je hoede. Zie je het net op, maar aan de andere kant denk ik om elkaar. Denk om je medemens en vooral die mensen die alleen nog binnen, de ouderen, maar het er ik eeg voor en denk er een beetje om. Want vooral deze mensen het momenteel net makkelijk. Ja, en wat kunnen mensen dan eigenlijk doen als ze denken, ja, ik ben bezorgd om mijn buurvrouw bijvoorbeeld, wat kunnen ze doen? Nou, je kan ik eens een bij buurvrouw om een hoekje zien en misschien omdat deze mensen, ik moet ook basketbal doen kennen. Misschien kan je een basketbal voor die mensen doen. Misschien kun je een een kopje of een pandje zo brengen. Het zijn van die liedse dingen, maar vooral even omdenken om elkaar. Maar jij eens even, hoe gaat het met jou? En dan kan ik het voor jou doen.